In Wansum werden afgelopen weekend de eerste winterbeleefdagen gehouden. Deze bedrijven aan de Steejerhofweg zetten samen met Bascampers de schouders onder dit nieuwe initiatief. Onze overbuurman, de Mulderkeukens, Kulu in het hoekje, onze linkerbuurman. Dan Mari Zwembaden en dan hebben we nog een gast en dat is Dekkers Tweewielers. Wij zijn van de zomer hierheen verhuisd en we hadden meteen een prettig contact. En ik had al het idee van misschien moeten we iets samen doen. En toen kwam Ferdi in oktober was het volgens mij, kwam die bij ons van joh, wij gaan het weekend voor de kerst gaan we open. En we willen mensen over de vloer krijgen om ons bedrijf te laten zien. En willen jullie meedoen? Het antwoord was eigenlijk meteen ja, dat gaan we doen. Wat is er eigenlijk allemaal te doen hier bij de winterbeleefdagen? Nou, best wel wat. Bij de Mulderkeukens, wat doe je in de keuken? Dat is koken. Ze hebben volgens mij een workshop voor het opdekken van de kersttafel. Ze hebben een wijnproeverij of een sommelier in ieder geval. Bij ons kun je natuurlijk de campers zien. Buiten staat een tentje met wat eten, wat drinken. Er staan wat exclusieve auto's hier tegenover ons die te zien zijn. Dekkers Tweewielers, daar kan je fietsen bewonderen, maar volgens mij ook zelfs op rijden. Dus dan heb je Kulu, die heeft best wel wat van zijn assortiment uitgestald. En Mari van de zwembaden. Het is nu een beetje fris, maar wie weet kan je binnen even gaan zwemmen. We hebben een mooie showroom, die stellen wij tentoon aan alle gasten die komen. En wat we eigenlijk willen bereiken zijn gewoon de voetjes over de vloer en wat bekendheid. Dat is kennismaken met Mari. We hebben net een uniek product gezien bij jullie. Kun je daar wat meer over vertellen? Ja, dat is de coverseal. Dat is een zwembadafdekking waar je overheen kan lopen. Dus echt voor de veiligheid, het gebruiksgemak en een mooie 4 seizoenen afdekking. Wanneer kun je nou eigenlijk zeggen dat het evenement geslaagd is? Ik denk als mensen over ons gaan praten, al zijn het er maar een paar, dan hebben we al een succes geboekt, denk ik. Ja, en zou je dan ook zeggen dat je het volgend jaar nou weer zou willen doen? Of kan je dat is nog een beetje vroeg om te zeggen? Ik denk het wel, ja. En misschien dat we het in de zomer ook nog een keer moeten doen.